Een hele goedemorgen, het is vandaag vrijdag. Welkom bij een nieuwe vlog. Ik ga even de tractatie snel van Lia afmaken. Ik heb een zakje, stickers, klei, chocola en nog een zakje snoep erin en dan even die tekstjes schrijven. En dan wordt het de laatste dag. Ik kan wel janken. Je hebt een mooi zetjaar. Laat maar mama zien. Ik heb echt weer veel te lang op mijn reet gezeten. Oké, ik ga even inpakken. Want dan kan ik straks even het cadeautje voor Rebecca langs brengen. Want die heeft leukere plannen met kerst dan met mij. Ik neem het er kwalijk. Nee, dat is een grapje. Wel een beetje waar. Goed, dus dan ga ik dat even langsbrengen. Want dan ligt het daar vast voor kerst. Ik heb niks voor Mitchell en ik heb niks voor de kinderen. Maar ik vroeg wat voor de kinderen. Maar ik kreeg alleen het antwoord dat ze al genoeg speelgoed hebben. En toen zei ik, ja, wat willen ze dan? Toen gaf ze geen antwoord meer. Dus ja, eigenlijk heb ik zin om gewoon heel veel speelgoed in te pakken. Nee, ga ik niet doen. Dus ja, dan heb ik dus niks voor de kinderen. Dan heb ik alleen wat voor Rebecca. Misschien vind ik vandaag nog wat in de stad. Als het goed is, ga ik dus even met mijn moeder lunchen. Dus dat gaan we even uitzoeken. Ik ga nu eerst eventjes inpakken. Nou, dat is ingepakt. Deze is heel lelijk ingepakt, maar ik had net verkeerd het papiertje gedaan. Nou, het gaat om de inhoud. Ik kan het gewoon niet zo goed. Maar goed, maakt niet uit. Het zit ingepakt. Hier zijn de cadeautjes van Rebecca. Ik heb mijn haar even raar vastzitten, maar dat is even omdat mijn haar niet helemaal lekker wild vandaag. Ik ga even mijn jas en zo aantrekken en dan ga ik mijn moeder ophalen. Dan gaan we even naar de stad. Ik kan ze even voor de mobiel wat doen. En dan gaan we nog eventjes de laatste dingetjes halen. En even lunchen samen. Dus daar heb ik wel even heel veel zin in. Ik heb mijn moeken op stap. En dan gaat het weekend in. Dan is Lia morgen jarig. Dus het gaat allemaal echt reuze snel deze dagen. Dus ik ga mijn jas aan doen, sjaal aan doen en op het pad. Gelukkig ligt er nog extra suiker naast, voor als het te weinig was. Toch cadeautjes gevonden voor Revi, Leo en voor Mitchell. Echt, die gaat zo blij zijn met het cadeau dat hij van mij heeft gekregen. Het is echt het meest fantastische cadeau ooit. Nu ga ik even mijn moeder helpen met haar mobiel. Ze heeft een nieuwe. Een hele mooie. Een roze, hè? Ik ben bijna jaloers. Tegen mijn camera. En dan Is mijn moeder volgens mij, want ze heeft 3 cameralensen volgens mij. Volgens mij is een betere mobiel dan ik. Ja, eigenlijk wel, hè. Ik heb nog steeds spijt van mijn iPhone Switch. Dus als je erover twijfelt, gewoon lekker niet doen. Nee. Als je iPhone hebt, bij iPhone blijven. En als je Samsung hebt, bij Samsung blijven. Want die wissel is gewoon niet chill. Nou. Oké, ik ben net bij Rebecca langs geweest om de kerstcadeautjes en de kerstkaart langs te brengen. Dan heb ik soort van iedereen gehad. Ik wil eigenlijk nog wel meer kerstkaarten brengen, maar ik heb er nog maar 1. Dus ik laat het wel even zo. Sorry dus als jij geen kerstkaart van mij gehad hebt. Ik ga nu naar huis. Ik laat me even langs de Jumbo, want ik denk dat ik wel zin heb om vanavond pannenkoeken te bakken. Misschien vraag ik aan mijn zus of ze even mee eet. Dat is wel eventjes lekker. Ik heb daar wel zin in. Ik weet ook niet of dat officieel op mijn menu stond. Het zou vast niet. Maar ik heb er wel zin in, dus ik ga dat gewoon lekker eten. Dus ik ga even spek halen. Kaas heb ik nog.
En dan ga ik even thuis rusten. Het is toch weer veel doen, ook is het heel gezellig, maar het is toch weer best wel veel doen. Ik heb nu even punten dat ik mijn camera weg kan leggen, dus jullie zien mij straks thuis. Oké, ik heb vandaag echt heel weinig gefilmd. Ik was natuurlijk met mijn moeder op pad en ik had niet echt de behoefte om te filmen. Ik had ook een beetje een slechte nacht, dus dan heb je ook eigenlijk automatisch een beetje een slechte dag. In de zin van moe. Dus ik heb nu even op de bank gelegen. Niet geslapen, maar gewoon even niks. Want ik wil nog van alles doen. Ik heb een beetje moeilijk mee dat het hier de laatste dag is vandaag. Op het kinderdagverblijf. Ze heeft daar gewoon vriendinnetjes. Ze heeft daar gewoon zo naar de zin. En dan zit die fase er gewoon op of zo. En dan begint het echte leven voor haar. En dat vind ik aan de ene kant zo rot voor haar of zo. Nu is het gewoon lekker spelen. En straks moet ze echt gaan leren. En dan begint opeens het echte leven. En ik hoop gewoon nog dat ze zo lang klein blijft. En dan ben ik te janken. Ze heeft het echt naar de zin op de basisschool. Het is gewoon zo'n grote stap. Ze heeft nu gewoon echt vriendinnetjes die echt op haar staan te wachten als ze binnenkomt. En, dus daarom film ik vandaag even niet zoveel. Het is wel moeilijk met dagvloggen, omdat je dan, ik heb heel vaak al gezegd dat ik dacht dat het een korte vlog wordt, omdat je dan denkt dat je de camera niet veel pakt. Nu weet ik het wel helemaal zeker. Maar ja, dan is het maar een vlog van 8 minuten, want ik had al gezegd dat ik niks ga forceren. En dat doe ik soms al door extra even de cadeautjes in te pakken en dat te filmen of zo'n toevoeging te doen, maar vandaag lukt het me even niet. Ik denk dat het gewoon voor mezelf ook een beetje zit. Dat je denkt, ja, voor mij was de basisschool, ja, de eerste jaren nog leuk, maar daarna zitten ook pesten tussen. En ja, dat wil je gewoon niet voor je kind. En ik maak nu al steeds het grapje van, ik denk eerder dat zij de pester is dan dat ze gepest wordt. Omdat ze een pittig karakter heeft, maar je hoopt gewoon zo dat ze een draai gaat vinden. Dat ze een vriendinnetje gaat maken waar ze gewoon het goed mee kan vinden. Je wilt haar gewoon beschermen. Nou, ik ga even zielig blijven liggen. Dat ik loslaten. Opgroeien. Tijd gaat zo snel. Oké, de meid is weer hersteld. Mijn zus komt zo deze kant op gelopen. En dan gaan we met z'n drieën Lia ophalen. Dat gaat ze heel leuk vinden. En dan heb ik moral support. Kun je ze maar in een doosje stoppen, dat is weer altijd klaar blijven. Nee, het heeft ook weer wat moois, maar zou weer honger hebben. Goed, ik durf bijna de koelkast niet open te doen. Ik ga het lekker toch doen. Heb eigenlijk bloemkoolbodempizza. Ik denk dat we straks gewoon eventjes wat lekkers halen. Dat heb ik wel behoefte aan. Dus dat. Ik moet echt even leren die tochtding. Ik heb zo'n tochtding gekocht. Maar als je hem dan niet voor de deur legt, dan dat zie je dus ook niet zoveel. Oh. Er komt tocht onderdoor, want deze mat was hoger. Dus we moesten de tochtstroop eronder vandaan halen, anders ging de deur niet meer dicht. Maar goed, dan heb je dus wel tocht. En als je dan deze ook nog eens... Waarom staat mijn boom eigenlijk nog niet aan? Wat valt me nu pas op? Oh, kijk, Tim luistert naar me. Ik zei, je moet het even in de boom hangen, anders kan ik het steeds niet vinden. Juist, gezelligheid. Het is toch zo leuk op boom. Helemaal blij mee. En morgen is de meid echt jarig en dan komen mijn ouders hier dan 's middags. Dan ga ik lekker hapjes doen en de kerst vieren. En most wonderful time of the year. En ik heb er helemaal zin in.
En dan krijgen ze tussen kerst en oud en nieuw altijd zo'n gat van wat moet je met je leven. En dan, het is koud. Beetje moe, dan krijg ik het koud. Maar ja, dan hebben we ook Lia thuis. Dus dan ga ik hoogwaarschijnlijk de dagen weer helemaal volproppen met de planning om het maar leuk te hebben. Dus ja, spannend. En het zijn om 2 weken en dan begint gewoon de basisschool. En dan begint het echt te loslaten. Ik vind het allemaal maar wat. Gewoon met vakanties en zo, weet je. Nu kan je gewoon een lang weekend weg en dan ga je gewoon een lang weekend weg. Straks zit je helemaal met school en zo. Dus dan heb je daar wel weer meer beperkingen in. En ik wou dus heel graag... Hey, Lino. Nog naar Disney toe of... Nee. Ik zei nog, ik ga niet forceren om content te maken. En ik loop nu te zeuren. Ik heb geen content vandaag. Ik moet mijn camera pakken. Wij gaan Lia halen met het team. Lia's favoriete... Sorry, open oma zijn er alleen nog niet. Freke, die komt straks via live call in. Ja. Want anders is ze boos. Was verbaasd zijn. Ja. Ik denk niet dat mijn auto breder is dan die van jou, hè? Nou, we gaan het ook. Maar waarom willen we weten breken? Ja, omdat die poppenkast mee moet hier naartoe en er past er geen ene auto. Die Barbiehuis. Hé, hey, waarom hebben we geen Lia-bordje? Oh, hier. Hey, maar Lia, snap je dat het je allerlaatste dag is hier? Ja. Ja? Naar de vakantie heen? Naar basisschool. Dan kom ik je maar een keertje mee ophalen op de basisschool. Dat heeft Lia gehad van het kinderdagverblijf, hè, voor je verjaardag. Kom, ga lekker eten. Lekker frikandel voor je. Oh, sorry schatje. Oké. Okay. Kijk, deze is weer helemaal oude. Dus dat is top. En wij hebben lekker pizza en frietjes en gewoon alles. Wauw. Wow. Knap hoor, Noah. Nu springen. 1, 2. Omhoog. En spring. Hey. Oh. Yoga. Downwards dog. Is dat toch? Ja. Kan je ook nog springen? Oh nee, dan zitten we weer in dit ritme. Yay! Hoofd, schouders, knie en teen, knie en teen. Hoofd, schouders, knie en teen, knie en teen. Noah, oren, oren, ogen, puntje van je neus. Hoofd, schouders, knie en teen. Noah, en teen. En nog knuffel geven? Even kus. Wat een rare knuffel, Noah. Noah, mama knuffel? Mama in beeld. Brenda knuffel. Iemand een knuffel? Oh! Mwah! Mwah! Kusje voor de kijkers. Kusje. Mwah. Gauw van jou. Ja, lekker bij mama slapen, hè? Ja. Kun je ook zo slapen? Ja, mama is nog even beneden met papa. Mama even de edit doen. Wil je zo met mij opruimen? Moet ik hem opruimen of niet? Nee. Oké, dan laat ik hem open. Dan word ik boos. Oké, nee, dan laat ik hem gewoon liggen. Ik wil niet dat je boos wordt. Nee. Precies. Dan ga je op buiten zitten. Word ik heel boos. Als je snel naar basisschool. En je mag niet naar basisschool. Lia gaat slapen bij Dikkie Dik. Welterusten Dikkie Dik. Slaap lekker. Ga je ook slapen, Lia? Doe je net als Dikkie Dik je ogen dicht. Maar wat is dat? Pa, een regentruppel. Zo kunnen we niet slapen. Zoals je ziet sta ik in de badkamer. Ik heb net de tandjes gepoetst en ik ga lekker naast Lia kruipen. Het is zo gek hoor, omdat ik heb dan altijd nog dat dan voor vorig jaar, 4 jaar geleden natuurlijk de bevalling bijna begon. Tenminste, toen ging ik ook nu op dit tijdstip niets vermoedend op tijd naar bed, want ik was een beetje moe en de kerstdagen zaten eraan te komen en ik dacht lekker op tijd mijn bed in. Het is goed.
12 uur 's nachts werd ik wakker van het gesnurk van Tim. Toen ben ik in het logeerbed gaan liggen, nog in Hoofddorp was dat. Ja, en toen 2 uur later braken en vliezen. En nu ligt er een klein peutertje in mijn bed. Het is één keer knipperig geweest. Daar ga ik nu heerlijk naast liggen. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. Doe even dat duimpje omhoog als je dit een leuke video vond. En om alvast Lia te feliciteren. Morgen is ze echt jarig. Dat is dan voor jullie al gisteren. Oh. Bedankt voor het kijken.